5, Hoi Anke. Ben er ook
nu. Even heel hard voor me. Denk zich rechts op mensen zetten. Op de plaats. Rust. Rust. Aan de kant. Alsjeblieft, aan de kantje. Goed span. Kom maar. Ja, aan de kant. Je van de mannenkoor erop. Weg. Ja. Kom maar. Ja. Schöne Geschenke, die brachte er in, das war Parascha zurück und heute zu mir und der Weg mit dir. Oh, dan erwacht die Liebe bei der Balalaika nicht. Hey, wie gut, wenn Musik im Blut nicht ausgeht, wenn sich alles dreht, abends, wenn der Tanz umgeht. Kommt alle her, singt im Chor, Jascha spielt Balalaika vor. Er spielt für uns auf die Donner dazu, die Bestellung und den Ruf. Ich liebe dich für mein Leben, kannst deine Hand du mir geben. Vater ein böses Gesicht, heiraten, nein, das erlaubte er nicht. Oh, über die Steppe ziehen. Oh,
er wächst die Liebe bei der Balalaika-Lied. Hei, wie gut, wenn Musik im Blut wie das geht, wenn sich alles dreht abends, wenn man der Tanz umgeht. Kommt alle her, singt im Chor, Jascha spielt Balalaika vor. Er spielt für uns auf und die Toten werden zu, immer schneller ohne Ruhe, drehen alle sich getanzt, denn er spielt von unserer Jascha auf. Heute spielt der Jascha. We gaan beginnen. Geen paniek! Geen paniek! Rustig blijven. Hou dich rustig. We gaan beginnen. Hoe is de broedspaar? Je zit er nog niet. Ja, hier. Voor de podium op. De ouders van het broedspaar. Kom maar. Ja, allemaal. Ja, hier is vrouw. De vrouw vergeten. Oh. De vrouw en de getuigen. Maar eerst de ouders van het broedspaar. Hier zit de ouders van de broedegom. Goedendag. Man van de broedegom. Pap van de broed. Nee, hier zit de pap van de broed. Ja, ik zie het al. Ja. Ja. Voorzichtig met het opstarten. Ja. Ja. Meneer de getuige. Ja, nog een getuige. Ja. Goedemorgen. Ja. Nu plaats. Kom zitten. Vooral rustig blijven. Rustig blijven.
net zo zenuwachtig zijn. Rustig. Is er niks aan de hand? We gaan nu beginnen. We gaan beginnen met de ceremonie. En hoe is de burgemeester en de notaris? De burgemeester? Nee, ik weet niet, de burgemeester. De burgemeester? Nee. Ja, luister. Goeiedag. Burgemeester, Dank u wel. we gaan beginnen. Jawel. Ken ik? Ja, die kent Gerrie. Rustig, hè? Alles is onder controle. Ja. Nee, ik het ook. Heel goed. Beste lui, Oetswijkense en omstreken, van harte welkom hier op den 16e juni in het jaar des heren 1919. Het is toevallig ook vaderdag vandaag, dus voor alle vaders alvast van harte proficiat. Hè. Het voordeel van zo'n feestje natuurlijk op vaderdag is dat de vrouw standaard de bob is. Dus heren, dat is ook weer geregeld. Dat bestaat ik open. Welkom hier op dit eerste boerenbroelof hier achter de schuur bij John van Leij van Lies van Donnisch. We zijn hier vandaag natuurlijk niet zomaar bijeengekomen. Nee, we zijn hier voor het huwelijk van Corine van El van Joep van Hoep. En Harry. En Funs van Gil van Rosa van Dijken van de Houtsleper. Die gaan weer zometeen in de oneg verbenjen. Ja, ik ben er al. Ja, waar moet ik verbenjen? Kom maar, laat maar zitten. Wat komst u? Nee. Oh. Ja, immers wordt verbonden werken. Ja, in de oneg. En de? Dat is een huwelijk. Dat heeft niks met verband te maken. Ja. Ja, maar ik heb EHBO aan animatie gehad. Nee, dat is niet nodig. Nu gaan we gewoon even zitten. Het komt allemaal goed, jong, ja? Ja. Oh. Sorry. Uiteraard heet ik ook van harte welkom de wederzijdse ouders van bruid en bruidegom, de getuigen namens de bruid en bruidegom en de wettelijke getuigen. Je zit allemaal, je zit goed. Mooi. Maar voordat we kunnen gaan trouwen, komt eerst de notaris de formele, wettelijke en uiterst belangrijke zaken regelen. Notaris Pas, mag ik u even naar boven? Ah, ja, kom maar even naar boven, ja. Dank u wel, notaris. Goed. Burgemeester, hartstikke bedankt voor deze aankondiging. Geen moeite. Beste lu, alvorens we vandaag deze twee mensen in het oneg gaan verbenjen, zullen we allereerst een aantal zaken moeten uitklaren. Want dat moet natuurlijk wel allemaal echt onwettelijk zijn. Mag ik daarom vragen aan de wederzijdse ouders om even naar voren te komen? Ja. Aan mijn linkerzij de ouders van de bruidegom. En aan mijn rechterzij de ouders van de bruid. Van harte welkom. Mag ik u vragen, meneer? Zit hier de heer Jozef van de vrachtwagen van Teres van Anna uit de Maasbandje? Fijn. En zit hier mevrouw Bertha van Emma van Giel van de Huis van Café van aan de Kerk? Dat ben ik. Fijn, dan hebben we dat al gas geregeld. Meneer, zit hier de heer Harry from Kie... Ja, dat kan ik echt niet lezen. Meneer, wat is uw naam? My name is Harry from Keefy and Bill out of the clan McLennan. Oh. Then that's not gans from here, what? No. Yes, but when ik mag vragen, meneer, wat? When was you born? I was born in bed. Oh, dat weet niet hoe dat... En when was you geboren? I was born on my birthday. Oh.
Yes, dat komt zie ook wel eens voor. Yes. Goed, mevrouw en heer zit. Elle van Joep van José van de Boterham. Dat is fijn. Goed. Before we go any further, I'd just like to make it very clear that I want 5 sheep for my doctor and a bottle of Scottish whiskey. Voorzien die in Zwegen zijn, hè? Hallo? 3 koeien. Hè? En minstens een shakes op de bier. Ho, jongens, zo lossen we dat niet op hier in Zwijkense. Gewoon dat is volgt regelen. Als je nu 3 kilo ringelote proemen plukt, dadelijk in juli, en je levert dat aan deze kant, en Geer maakt er 3 ringelote vlaaien van, hè? Dat hoort van niet. Meer proeven. 4 kilo ringelote proemen, je bakt er 3 goede vlaaien van, hè? En dan gaan we die samen opeten. Hebben we dat goed geregeld. Goed. Dan ga ik nu nog officieel toestemming vragen voor het huwelijk. En zou je dadelijk volmondig en helder willen uitspreken. Gaat Geer er met akkoord dat uw zoon, Funs van Gil van Rosa van Tijken de Houtsleper, vandaag op de 16 juni 1919 in het onecht verbonden wordt. Kom alweer. Nee, ho maar. Geen gewoontje. Verhopen dich als het zoiets is. Vandaag in het onecht verbonden wordt met Corina van El van Joep van de Hoep. En Harry. Wat is de op het antwoord? Dat is akkoord. Dat is fijn. En gaat Geer er met akkoord dat uw dochter Corine van El van Joep van de Hoep en Harry vandaag op de 16 juni 1919 in het echt verbonden wordt met Funs van Gil van Rosa van Tijken de Houtsleper. Wat is de op het antwoord? Dat is fijn. Dan is het alvast geregeld. En dan zou ik nu willen vragen om er even plaats te nemen. Goed. Als we dat geregeld hebben, dan zou ik nu ook willen vragen of de wederzijdse getuigen en de wettelijke getuigen, of die ook even hier naar boven willen komen. Jouw sigaar mag eraan houden, meneer. 99 idee van dat is niet zo moeilijk over. We zullen eerst even de wederzijdse getuigen officieel aan u voorstellen, zodat je ook allemaal weet wie hier vandaag bij deze officiële plechtigheid aanwezig is aan mijn linkerzijde. Hebben we de heer Schuf van Zef en Halmans uit de Slee. Dat is geregeld. En als wettelijke getuige de heer Frans van Antoon van Lies van het Kerkhof. Fijn. Heren, verklaart de heer dat de bruidegom, Funs van Gil van Rosa van Tijken de Houtsleper, van volledig onbesproken gedrag is. Ja? Nog in de originele verpakking. Ja? Dat er bij u wijkte nergens verborgen gebreken zijn. Andere dingen. Oké, nergens asbest of dingen die we moeten weten nog van tevoren. Nee, oké, dan is dat bij deze veilig gesteld. En aan deze kant hebben we de beide getuigen van de bruid. Te weten de heer Maurice van Driekes van Jeup de Schrienemaker. En zit hier als wettelijke getuige John van Toos van Harry de Barbier. Dan is dat uitgeklaard. Dan hebben we hier een help antwoord van u op de volgende vraag. Verklaart hier dat de bruid, Corine van El van Joep van de Hoep en Harry van volledig onbesproken gedrag is? Van volledig onbesproken gedrag is? Ah. Dat er bij u weten geen verborgen gebreken zijn die hier nog gemeld moeten worden? Geen scheuren in de gevel?
Het cellofaan nog intact. Andere zaken die gemeld moeten worden. Schoon de grondverklaring metgenomen. Wat is het anders? Nee. Oké. Dan nog, dames en heren. Voor alle hier aanwezig. Is er iemand die op dit moment nog om gegronde reden de zwaar wilt maken tegen dit huwelijk? Zo ja, dan zwieg. En zo nee, zwieg voor eeuwig. Je mag gaan zitten. Dankjewel. Fijn. Dan staat niks meer dit huwelijk nog in de weg. En gaan voor over naar de onwettelijke huwelijksvoltrekking. Mag ik daarvoor de burgemeester van Schenne, de heer Henry Poels, weer vragen naar voren te komen? En mag ik ook alvast aan de bruidegom vragen om naar boven te komen? Burgemeester. Dankjewel. Voor u en neven mij staan nu Funs Vergil van Rosa van Teken, de houtsleper. En Karien van El van Joep van Hoep. En Harry. En Harry, sorry. Excuus. Funs en Karien. Zeg, hoe heb jij u eigenlijk leren kennen zo? In het zuurtje van Maagdoeven, daar sprong de vogel over. Waardoor de eerste ontmoeting wat gewoon. Ja, hij was de fietsenlasje bij Mark. Oh. En was het liefde op het eerste gezicht? Nee, hij de laskap op. Oh. Maar wie is die afzak zat, heb ik die toch verblind met binnenblik. Ja, ik heb lasogen. Oh. Zeg maar, wat was het eerste wat er tegen dich zag? Shit, scheef, we nooit trokken. Dat is wel romantisch, joh. Goed. Nu zou ik gerne nog willen vragen. Getuige van de broed, Maurice van Drinkensjöp, de schrienemaker. Daar ga je dus namelijk een gedichtje voordragen. Maurice. Oké, is geen probleem. Funske stond bij de bakker, boete. Met het water in de mondje kieken door de winkelroute. Hij keek naar het meisje achter de toonbank. Kool zwart haar. Groen ogen. Schoon slank. Hij kocht zich een broodje en keek nog even stiekem naar het meisje van de bakker. Hij liet zich een broodje smaken en dacht, wat de Pierre maakt, dat is vrek dus lekker.
Dankjewel, Maurice. Dankjewel. Zwaar gesproken, jong. Zwaar gesproken. Zo. Nu zal de huwelijksakte naar voren worden gebracht door Louis en Nicky. Kom maar eens naar voren. Louis, heb ze de akte bij dich, jong? Heb ze verstopt? Oh. Och, daar is het toch. Ah, kijk eens aan, Louis. Dankjewel. Dankjewel, Louis en Nicky. Applaus, dames en heren. Wat mag weer omgewoon, jong. Mag weer omgewoon. Zet ik maar weer. Mag weer. En eens even kijken, de akte. Moet ik even goed gaan kijken. Ik zal ze ook even voorlezen. Tot grote ontsteltenis delen wij mede dat heden den 13e juni 1919 van ons is heen gegaan. Oh, wacht even, dit is... Ja, nee. Dit is de verkeerde akte. Zo. Vanmorgen is dat welke moet ik nu? Overleden, ja. Jo, ach. Sorry, excuus voor dit. Nogal vreemd. Ja, hier zinnig. Ik ga weer opnieuw beginnen. Geer zit hier voor mij, burgemeester van Chenne, ambtenaar van de burgerlijke stand, verschenen om in tegenwoordigheid van ons allen te verklaren dat je op geen enkele wijze bereid zit u aan de onwettelijke verplichtingen te houden. Ik verzoek de aanstaande echtgenoten dan ook te gaan staan en u elkaar... Sorry, hier staat al, joh. Ik elkaar de rechterhand te geven en mijn vragen te beantwoorden. Funs. Verklaart Geer, Corine van El van Joep van Hoep en Harry aan te nemen tot uw onwettige echtgenoten en beloofkundige trouw op geen enkele wijze de plichten te zullen vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat zijn verbonden. Wat is daarop uw antwoord? Dat is mooi. Corine, verklaart Geer, Funs van Gil, van Rosa, van Tekendood, Sleper aan te nemen tot uw onwettige echtgenoot en beloofkundige trouw op geen enkele wijze de plichten zullen vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat werden verbonden. Wat is daarop uw antwoord? Ja, ik wil ook wel. Dat is helemaal mooi. Mogen u dan vragen deze huwelijksakte nu te komen ondertekenen? De bruid, ja. Mooi, dankjewel. Funs. Uiteraard wil ik ook vragen de twee wettelijke getuigen naar voren te komen om ook te tekenen namens de burgerlijke stand. Sorry. Dat mag hier zo. En de getuige van het bruidspaar, Ger ook even een krabbel. Dank u wel. Dank u. Als burgemeester van Chenne, ambtenaar van de burgerlijke stand, verklaar ik dat Funs en Corine vanaf dit moment in de onhecht aan elkaar zijn verbonden. Ik wens u de kracht toe deze belofte tot in lengte van jaren trouw te mogen blijven. Proficiat. Proficiat, veel succes. Dank u wel, proficiat. Maar, zo wie dat in ons katholieke zuiden zo betaamt,
zal dit huwelijk ook nog moeten worden ingezegend door pastoor. Dus wil ik graag nu het woord geven aan meneer pastoor. De pastoor, waar is dat? Is er goed geneudig überhaupt? Ja. Oh, waar is er dan, hè? Ik zie hem niet. Ik zie hem ook niet, nee. Pastoor! Pastoor! Ja, maar niet. Pastoor! Ik weet dat kost een mes die nou, weet je dat? Oh. Ik zie hem. Wacht even op stoel. Lekker. Pas op. Doe me niet voor, je cirkel hoor. Ja, pastoor, kom nou. We zijn te laat. Echt? Ja, niet. Oh, verdomme. Waar is mijn missie nou? Oh, goed zo. Kom. Kom maar gewoon beginnen. Dag meneer de burgemeester. Dag broedspaar. In de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Meneer, ja, wat dan nu? Gewoon ik iedere zondag in de kerk op. Beminde gelovigen, welkom bij deze mes in de open loog. Een speciaal woord voor welkom natuurlijk aan ons broedspaar, Funs en Corien. Waar alles om draait vanmorgen. Gerupsjes het jou wordt gegeven voor de ambtenaar van de burgerlijke stand. Maar, zoiets je weet, voor de wet is nog niet voor het bed. Vandaar dan ook dat Gerry aansluitend naar de mes heeft gekomen om uw huwelijk te laten inzegenen met Gods zegen. Ik heb de uitdrukkelijke opdracht gekregen om maar niet al te lang te laten duren vandaag. Oké, zo. Dat is weer afgelopen. We beginnen nu met de receptie. Nee, zo snel gaat het dan niet. Kom. Luister meneer de Kuster of de ceremoniemeester. Ik weet niet wat je zegt, maar dat ging te snel. Oké, sorry. Ik mag je niet met een jantje leggen vanaf, maar door wat kent zoveel vaart maken. Daarom, beste bruid en bruidegom, heb je het verkeerd gedaan of heb je er gespied van? Goed zo, dan geloof ik de schuldbeleid is alvast over. En de eerste lezing is genomen uit het boek Genesis. Op de 7e dag las de God dat er elke dag het nieuws gemaakt houdt, inclusief de lu en een rustdag in. De 7e dag wordt zonnig, dit is vandaag. Vandaar dan ook dat voor die rust nemen. En God zoekt dat het goed wordt. En ik ook. Tot zover deze eerste lezing. Voor het evangelie zou ik willen vragen om te gaan staan. Bij de microfoon niet soms. Ik zou u vragen om te willen gaan staan voor het evangelie alstublieft. Maar dus het verder beantwoord, daar staan voor even gekend gaan zitten. We gaan weer met de preek. Beste Corien van de Bekker. Beste Funs van de Houtsleper. Ik stond een beetje lastig, ik kan je net zo aankijken zo. Je zit hier samengekomen voor het altaar van ons leven Heer.
En dat heb je niet zomaar gedaan. Nee, dat heb je gedaan in de volle overtuiging dat je je huwelijk, dat in de onecht verbonden is, nu ook wilt laten inzegenen voor het aanzien van onze Vader in de hemel door een onechte pastoor. In de voorbereiding op dit huwelijk heb je me het een en ander verteld over zichzelf. Zoals je in Corine van de Bekker in het dagelijks leven nogal chaotisch te kunnen zien en ze moeilijk geer. Maar dat deed ze gelukkig niet over Angerlu. Nee, ze moeilijk geer omdat het zo gezellig is. En wat kan ze van een dochter van de Bekker en kasteleinsvrouw ook anders verwachten? Vuns, dat liet me weten dat er op zijn tijd geer een putje bier dronk. Nou ja, een putje. Beter gezegd een bulkje. En zeker geen piepje. En daarbij het Vuns ook veel verstand van pensioen heeft hem niet gezegd. Hij heeft er namelijk jarenlang gewerkt. Ik, als onechte pastoor, maar toch geloven in het eeuwig leven, heb dan ook een vraag aan dich, Vuns. En dan mogen ze van nadenken, mogen ze straks op terugkomen. Wie kan ze nu in godsnaam het pensioen blijven betalen als we eeuwig blijven leven? Vuns is ook een stille geneter. Met een stille, doch aanstekelijke lach. En een perfectionist. Optredens van zijn funny slavas zijn altijd in de puntjes verzorgd, voorbereid en uitgewerkt en gerepeteerd. Niks wordt aan de toeval overgelaten. En zie daar, in een geoot en een perfectionist, wat een schoon huwelijk moet dat wel niet geven. Voor de inzegening van het huwelijk wil ik eerst vragen aan het bruidspaar of ze nood. Maria Altaar wil gewoon in het mannenkoor zingen even het Ave Maria. Dan mag je even plaats. Zo. Goed, dan mogen we nu even plaatsnemen. En ik ga staan. Ik ga nu aan de missenaar vragen om even de tafel klaar te maken. Hier heb zo lang klaar, zie ik. En in de tussentijd zal de ceremoniemeester Alex Kuster even rondgaan met de show. Bernardo Sobisto! Ik kreeg de box niet omhoog! Nou, de box rondgaan met de show, dan kan ik weer de altaar klaarmaken.
Ik zal je even zeggen, wat ik op de show leg, het hoeft niks voor te zien. Dit wordt ook met de wijn. En je consumptiebonnen voor de dikbilis morgen ook is geen enkel probleem. Goed, dan gaan we nu even tot weer met het klaarmaken van de tafel. En dan ligt de communie erachteraan. Goed. Het brood van de bakker. Net te zuinig, hè? Oh, shut maar door, shut maar door, shut maar door. Nou, het is goed, het is goed. Het wien van eigen boeien. Het lichaam van Christus. Christus, wat een lichaam. Nou, ik zou een keer al een eigentje hebben, maar dat heb ik niet. En dat doet het dan. Het bruid kwam ook even van de wienproeven. Eerst de bruid natuurlijk, sorry. Het bloed van wie van eigen boeien. Goed. Oh. Goed zo. Ik het wel op mijn kastel met de show. We gaan weer met de inzegging van het huwelijk. Dat staat niet met de communie, mooi. Ik zou het broedspaar willen vragen om te gaan stomen, dat doet je al de ganse mes. En we gaan nu over tot de kerkelijke inzegeling van dit onechte huwelijk. Vuns, wil je me alsjeblieft nazeggen van de microfoon würdig? Of? Ik, Vuns van Gil van Rosa van Teken de Houtsleper. Ik, Vuns van Gil van Rosa van Teken de Houtsleper. Inwoner van Zwijkense. Inwoner van Zwijkense. Lid van de Rood van Elf. Lid van de Rood van Elf. Oud-prins van de Zwanskes. Oud-prins van de Zwanskes. Brein achter de Funislavas. Brein achter de Funislavas. Num tot mijn onechte vrouw. Num tot mijn onechte vrouw. Corine van El van Joep van Hoebe. Corine van El van Joep van Hoebe en Harry. En Harry. Ik zal dat doen in vuur en tegenspoed. Ik zal dat doen in vuur en tegenspoed. In gooien en slechte tijden. In gooien en slechte tijden. Onder het vastelovenseizoen. Onder het vastelovenseizoen. En de boete. En de boete. Wil ze dat met volle overtuiging? Ja, dat wil ik. Goed zo. Corina. Zeg ze me alsjeblieft ook nog. Ik, Corine van Elle van Joep van Hoebe. Ik, Corine van Elle van Joep van Hoebe. En Harry. En Harry. Hoe is Harry eigenlijk? Inwoonster van Zwijkense. Inwoonster van Zwijkense. Mam van oud-jeugdprins Mika. Mam van oud-jeugdprins Mika. Trouwbezorgster van de gezet. Trouwbezorgster van de gezet. Op de Vreugde Morgen. Op de Vreugde Morgen. Num tot mijn onechte man. Num tot mijn onechte man. Vuns van Rosa van Teken de Houtsleper. Vuns van Rosa van Teken de Houtsleper.
Ik zal dat doen in vuur en tegenspoed. Ik zal dat doen in vuur en tegenspoed. In gooien en slachtetieën. In gooien en slachtetieën. Voor het rondbrengen van de gezet. Voor het rondbrengen van de gezet. En de no. En de no. Wil ze dat met volle vertuiging? Ja, ik wil. Dan gaan we over tot de inzegening van de ringen. Heb je ook ringen? Ja, niet jongen, ogen bedoel ik. Waar zijn de ringen? Oei. Goed. Wacht even. Ja? Zeker zoiets. Ik moet nog zeggen, jongens. In de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geest. Ah, goed. Dan mogen we de ringen nu losmaken. Ja, zeker zoiets. Funs van de houtsleper. Wilst u dan nu als teken van eeuwige trouw aan die onechte vrouw Carina van de Bekker de ring schuiven aan de middelvinger van de rechterhand van Carina van de Bekker? Carina van de Bekker, wilst u dan nu als teken van eeuwige trouw van die onechte man Funs van de houtsleper de ring schuiven aan de middelvinger van zijn rechterhand van Funs? Wat onze lieve jaren het verbonden, zal de mens niet scheien. Goed, dan verklaar ik nu in de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geest tot een onecht echtpaar en er mag gekust werden. Ja. Soms gaat je te weten. Beste lui, aan het eind van deze dienst wil ik u het broedspaar, het getuig en de wederzijdse ouders nog een heel schoon vers toewensje vandaag. Bij dit ook voor de kerk onechte huwelijk. En hier beminde gelovigen, u hoop ik volgende week allemaal in de mes te zien. Die staan in verband met de processie niet om 9 uur. Maar dat was het toch niet. Maar om 10 uur. Daarna is er aansluitend de sacramentsprocessie door het dorp. En daarna kunnen we weer een tas koffie met een stuk vlees van eigen boy uit eigen dorp eten en drinken na afloop van die processie. Daarvoor zit je hier van harte uitgenodigd bij deze. Blijf en nu op dit vers, zolang als je wilt, en zegen u erbij in de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat heen en vermenigvuldigen. Misschien kan de man ook even lang tot zijn leven zingen. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Hier ook gefeliciteerd. Hè. Ja, leef lu, dan, dit waren dan de huwelijksvoltrekking. Dan gaan we nu beginnen met de receptie dadelijk. En dan kent iedereen kent het bruidspaar komen en hun wederzijdse ouders. Kom en feliciteren, amigo. Kom en feliciteren. Dankjewel voor de aandacht. Ja, dat lijkt op. Waar is mijn misdienaar? Misdienaar, kom. Kom. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Hip hip hoera, hip hoera, hip hoera, hip hoera, hip hoera, hip hoera. Zingen we je
Dankjewel, Marco. Jongens, straks een muziek op een Justine erachter. Dankjewel, Jus. Arrangement van Huub. Huub, bedankt. En ik geef hem weer gewoon naar zee. Nou, mijn grote lachkoning zegt niks meer. Smakelijk eten allemaal.
En daar gaan ze. Broedstart gesponsord door de taartenshop. Dat is geen lang meer. Dat waren ja goed. Ik denk dat Zet om te eten. Ja, de egg met één stuk komt weer niet krijgen. Ondertussen wordt de broedstart uitgedeeld. Ja, ik ben niet opgegaan. Ja. Ja, daar. Ja, weer. Ja. Ook een je met weer getroffen daar. Ja. En de gasten. Doe maar. Moet ik eens goed doen. Aan het nat. Ook aan het nat. Dan maak het heel spannend. Dan maak het heel spannend. Pas nog. Wauw. Het is wel erg. Kwarte taart, 200 man. Net in de kop gebogen. Oh ja. Geniet van de broedstart. Tegen 1 uur zal het kapellengraven beginnen. Een hele goede middag allemaal. Fijn dat je allemaal zit blijven zitten hoor. De koffietafel en de ceremonie. We hebben de hele middag blaasmuziek. Ik heb zo net al gewerkt, ze hebben zich even opgewarmd. En ook om even het geluid in te stellen. De Flippers uit Itteren bestaan al sinds 1967. Waren een groot boeier, werden niet net. Dat zal gegarandeerd in 67 geboren zijn. Ze zijn begonnen met haar Beumische Traum. Voor de insiders, die weten het wel denk ik. Ze gaan komen nog al voor verzinnen van lekkere, authentieke blaasmuziek. Hoe alleen van Geert. En dat gaat zeker goed komen. We kennen dus een beetje om elkaar door de jaren heen. En zie klaar zijn straks, dan komt de Boerkwartkapel uit Geul. En ze even tussendoor een klein kwartiertje pauze om alles weer om te zetten. En om 4 uur komt de, om 4:30, de Limburgse Boerenbaaskapel. En tegen de tijd zijn we allemaal goed. Meugen denk ik. Ik hoor jullie gedaan zeggen met dat nog. Maar. Goed, ik zou zeggen, heel veel plezier vanmiddag met de Flippers. Jongens, laat gewoon. Dank u wel.
Burg zit klaar. De Boergwaardkapel het Geul. Onder leiding van Jos Roemans. Klopt wat ik zeg, hè? Klopt helemaal. Goed. Zie gewoon het komende uur en een kwartier. Ja, wordt er tijd een beetje aanhouden. Gaat u voor spelen. Chique blaasmuziek. Geef alvast een applaus om te beginnen. Dat warmt wel een beetje op. Nou, dat is wel een beetje matig, hè? Een beetje... Ja, dat dacht ik toch. Goed. De boel gaat het Geul. Ik ga zelf één nummer even metspelen. En dan kent Han het geluid inregelen. En daarna verdween ik weer van het podium. Dus mij geef je niet meer te zin. Gelukkig zitten, Jo. Dat is Jo de Bie. En je zult het niet zeggen met de standaards. Ja, daar kan er ook niks in doen. Dat is, hij heeft vroeger niet geleerd wie die door. Dus zo heb ik hem teruggepakt. Goed, de Boergwaardkapel het Geul.
Wat hebben we gedaan zo op de lijn?